Ben ik vrij onverveerd, de koning van Spanje. Puttaka, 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 ta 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 ta. Deze man naast mij, Rarko, staat bekend om zijn geweldige straatinterviews. En daarom gaan wij vandaag samen op pad om mensen te vragen of zij perfect het Nederlands volkslied kunnen zingen. Kan jij dat? Ja, ik ken het een klein beetje uit mijn hoofd. Maar ik ga het gewoon proberen. Uit deze hoofd? Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duitse bloed. Den vaderland geraden, ben ik vrij Duitse bloed. Een koning van Spanje. Waarom Spanje? Wat dan? Waarom zeggen ze Spanje? Wat zeggen ze? Ja, ik weet het niet. Waarom ze in het volkslied hoor je Spanje? Ik weet niet. Wacht. Spanje. Maar waarom? Je begrijpt mij niet. Waarom? Kijk, vroeger was een boot, de VOC noemden ze dat, denk ik. En toen waren ze op die boot en toen zijn Spanjaarden tegen Nederland, wij gaan jullie volkslied overnemen, volgens mij zo. Dat zou best maar eens kunnen kloppen. Ja, denk het ook. Ja? Ja, denk het. Oké, laten we een paar mensen gaan vragen nu. Oké, is goed. Ken jij het Nederlands volkslied? Ja, niet helemaal. Ja? Wil je het even proberen? Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duitse bloed. Ja, dat was het. Ben jij van Duitse bloed? Nee. Waarom zei je dat dan net? Ja, weet ik veel, eigenlijk. Het zit in het volkslied, waarom eigenlijk? Ik weet niet. Ik weet wel koning van de Spanje, omdat die tijd Philips II aan de macht was of zo. En die was een Spanjaard. Hij zei VOC-boot. Weet je wat een VOC-boot is? Ja, dat is Verenigde Oost-Indische Compagnie. Wauw! Wilhelmus van Nassau en mijn vaderland getrouwen blijf ik tot in den doet. De prinsen van Oranje blijf ik vrij onverveerd. De koning van Spanje heb ik altijd geëerd. Nog een keer geëerd. Ik kom uit Somalië, broer. Somalië, jij ook Somalië? Ja, man. Ja, Somalië, tosto, tosto, scutier, sedaye. Nimbatigas, dag, darane. Tagere Walligi. Zie je dat? Somalië. Ja? Keihard. Wat is het eigenlijk? Een jouwne, jouwne. Een jouwne. Dus, ja, broer, maar mij moet je je vragen. Het is Marokkaans volkslied, maar ik kan hem niet. Een prins van Oranje ben ik vrij onverveerd. Nu vraag ik me dus af: ben ik vrij onverveerd? Wat betekent dat nou? Ja. Ik zou het niet weten. Ben je mokro Portugees of Nederlander? Ik ben mokro, man. Doe voor mij het Marokkaans volkslied. Ken ik ook niet. Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duitse bloed. Wij zijn op zoek naar mensen die het Nederlands volkslied perfect kunnen meezingen. Ik krijg dat ook niet voor elkaar. Nee? Wij dachten alleen dat de nieuwe generatie niet mee kon zingen. Maar, ja, maar ook de oude generatie valt stel weer teleur. Jammer. Yes, we hebben mensen uit India en die gaan nu het India's of Indisch volks? Hoe zeg je? India's. Jaya he, jaya he, jaya he, jaya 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 he. Bono Bharat Mata ki, jai hind. Kunnen jullie het Nederlands volkslied voor mij zingen? Ja. Ik heb het op school wel geleerd vroeger. Maar ik weet Wilhelmus van Nassau, ja, ik weet de andere variant. Wilhelmus van Nassau, die kocht een nieuwe fiets. Zijn vader moest hem douwen, want trappers had hij niet. Dat is toch de versie die ik nog ken. Hey, die klinkt beter. Die is goeie, die is goeie, die is goeie. Die kennen we niet. De prinsen van Oranje ben ik vrij onverveerd. De koning van Spanje heb ik altijd geëerd. Kom op, boys. Kom op. Hey. Ik zeg eerlijk, Rarko, ze waren kapot goed. Oh, say you can say. By the dawn's early light, what so proudly we hailed,
At the twilight, no, I'll be screwed up. Ben ik van duizend bloed. Nederlands volkslied. Moet dat gezongen worden of is dat iets waar je naar moet luisteren? Ik denk een beetje van allebei. Ik vind de melodie eigenlijk mooier dan de tekst. Ja. Dus gewoon luisteren. Ja. Ik vind het een lied waarbij het gevoel van je vaderland zeg maar gewoon zit. En dat je dan op het moment dat je het hoort, dat je denkt van ja, hier heb je wel het gevoel bij. Vooral in zo'n stadion als iedereen aan het zingen is. Maar het is wel iets wat je moet kunnen zingen, denk ik eigenlijk. Ja, wel, ik heb het wel van het zingen. Van het volkslied? Van ja, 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 ja. Heb je het wel? Ja. Ja, ja. Luisteren of om te zingen? Te luisteren. Ja, het is meer een luister volkslied. Ik vind het mooi als voetballers het gewoon echt zo meezingen van dit is mijn lied. Dus mijn je vindt het echt een lied om mee te zingen, niet om naar te luisteren? Ja, ja, ik zou willen dat iedere Nederlander het kende. Oké, okay, come on. Volkslied van Afghanistan. 1, 2, 3. Rarko, denk jij wat ik denk? Ja. Ja? Kan je zingen? Ik kan niet zingen, sorry. Kan je gitaar spelen? Nog niet, ik heb hem gekocht om Maak het te leren. Uit. Oké. Kom op, Nicky. Wilhelmus van Azzam. Ja, sorry hoor, maar ik kan het nog niet. Ik moet nog even oefenen. Oké, weet je wat? Ik doe wel. Ga jij zingen, ja? Oké. Van Azzam ben ik van duizend bloed. Ik heb dat nooit gezongen. Broer, een snaar is gelijk kapot. Hij is nieuw, wat? Ja, maakt niet uit. Dan heeft Tuzani hem gesloopt. Dat kan ik thuis mooi vertellen. We have Okocha. Yeah. Babangida en Finidi George. Come on. With love and strength and faith, the nation of heroes past shall never be in vain. To serve with heart and mind, one nation bound in freedom. Rarko, wat is de bedoeling? We gaan het Nederlands volkslied zingen en ik wil dat je allemaal meedoet. Je handen op de borst. Borst vooruit en jij moet beginnen. Wilhelmus van Azzam ben ik van Duitse bloed. Der vaderland getrouwen blijf ik tot in de doos. Zo van Oranje ben ik vrij onvervreemd. Ja, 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 dit was perfect. We hebben niet heel veel mensen gezien die dit perfect konden meezingen. En daarom hadden we ook een paar mensen uit Afghanistan, India, Nigeria, Amerika. Duitsland. Kortom, het was best wel een mooie dag. Ik heb wel genoten. Heb jij genoten? Ik heb genoten. Hebben jullie genoten? Ja, zeker. Maar het belangrijkste is of jullie hebben genoten. Laat het even weten in de comments. Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer, anders ben je eens keer. En het laatste woord is aan Carlo. Laatste woord is aan jou. Abonneren zou ik zeggen.